Beste mensen, welkom op het secretariaat van Stichting PPD-TV, de ideële stichting Productieploeg Drachten. We werken met vrijwilligers, met betrokken vrijwilligers, die producties realiseren op maatschappelijke basis, culturele basis en ook nog wel Fries georiënteerd. We zijn semi-professioneel en onze kracht is dat we flexibel zijn, dat we creatief hebben en dat we maatwerk leveren naar de klant toe. Alles doen we op HD, met verschillende technieken eromheen. En ik laat jullie zo meteen het secretariaat zien. En ik wens jullie veel plezier en wie weet tot ziens in de toekomst. Dit was Peter de Vries. Tot ziens! Beste mensen, welkom in de Zandkamer, de Zandkamer. Ook dit hoort bij het secretariaat bij de ideële stichting PPD-TV Productieploeg Drachten, waar mijn trotse zandverzameling hangt. Op dit moment, ik pak mijn kaartje erbij, zijn er 474 potjes die in de Zandkamer hangen. Nou, we zitten nog in de kerstsfeer, dus het is hartstikke feestelijk en gezellig hier. Ik zou zeggen, de cameraman gaat zo een slagje maken door de Zandkamer. Geniet en tot ziens!